boek, hè? Ja, het gaat hartstikke best met boeken. En ik denk van, nou, de het wel eens dat het nice is, dan let even wat jaren. Ja, dat vind ik leuk om te volgen. Dit is nice, vind ik wel nice. Ja. Meer dan 1000, hoeveel hast je Ja, verkocht? meer dan 1000. Er staan nog wat boeken nu, dus, maar in ieder geval meer dan 1000 die grens hebben bereikt. Ja. Wauw, Ja, super. dat voor een Friestalig boek. Ja, en die boeken gaan ik weer hele familiestrooi heen. Dus dat is dan nou, is dat misschien in zo'n boek soms wel tot er al meer, ja, meer 2, 3, misschien soms wel meer mensen lezen wordt. Dan, dan wordt mijn lezerspubliek toch, ze staan gewoon heel in grutter. Ja. Nou, ik hier op internet wat volgen, mensen zijn heel enthousiast. Maar ja, dat moet altijd nog maar, we blikken nog in verkeepcijfers. Wat moet al je wel betellen worden? Hè? Het klinkt al zo leuk, maar het speel maar wel naar de winkel en drukt worden. Hè? Ja, nou ja, goed, er zit natuurlijk een hele organisatie achter. En daarom is het ook zo mooi ik van Minuut Jouster. Jitske Kingman van Elixir, dat het gewoon nou echt een soort van tropbrutsen is. En die mensen die dan dit boek heel leuk vinden, ja, die pakken dan ook al gauw weer de eerste boeken, steeds maar. Dat ze dan, dat mensen toch altijd nog wel vaak denken dat Fries lezen heel moeilijk is. Ja. En dat ze dan één keer zo'n boek lezen hebben en dan vinden ze het leuk. En dan wees ik wel blij. Ja. Een herkenbare verhaal. Want Wien van Verhoring. Leef het verhaal nog even aan. Net van niks op een vakant, Jos de Scootje. De beste Scootje verhoord voor 10 doken met dit verhaal. Ja. Bekende verhaal van mij. Het verhaal gaat door Johanna Kamstra. Ze is een huisdokter. En een familielid van haar stiet en in een testament stiet dat ze een hele grote erfenis krijgen. Maar dan moet ze een scootjekast kleermaatje om uit te doen in die IFKS. Een mooie uitdaging. En dan moet ze bij de eerste treien zitten. Nou ja, dat zijn de ingrediënten voor een heel spannend verhaal. Ze heeft haar familie een heel schof met jongen, dus daar krijgt ze weer contact mee. En die zielerij is altijd een heel familiegebeuren. Dus ja, en de leefde vanzelf speelt een hele grote rol. Dus ja, zit van alles in. Ja. Hij zou de Scootje verhoord wat jaren litten. Ja, scootjezielers die het lezen hebben, die ben ik heel enthousiast. En die vinden het ook wel heel herkenbaar vanzelf. Want er zitten ook wel dingen in waar je natuurlijk op het scootjesjournaal net de jaren krijgt of de zin krijgt. Dan gaat het altijd puur over het scootjezielen. En dit neemt hij gewoon mij tussentijds en na het zielen. En wat er gebeurt onder het zielen op zijn skip. En het is natuurlijk al wel betacht. Maar aan de andere kant kan het ook bij elke bemanning voorkomen. En Guido Meesken, hè? Ja, Henk. Mag u het vragen? Dit boek is een heel groot succes. Krijgt het een vervolg? Het krijgt een vervolg, Okay. Ja. En wanneer gaat die uitkomen? Enig idee? Voor de zomer. Dan moet je hard schrijven, denk ik. Ja. Best wel weer druk douane dus? In Holle. Ik had heel druk mijn dingen nou even. Dus ik maak er nog echt voor zitten gaan. Maar ik ben in mijn Holle alweer heel fier. En dat is altijd het begin, zei ze. Maar het begint in mijn Holle en dan komt het op papier. Ja. Maar wat te gek, jongen. Ja, dan mag dan vrij haast het verwachten, maar je had gewoon het voor werken, leef het zo stellen. Nou, ik heb natuurlijk het voor werken. En ik heb natuurlijk de kans gekregen om mijn scootje-columns van Omroep, die 3 weken lang die in had zien. En daardoor heb ik natuurlijk ook naast bekendheid gekregen. Ja. Dat was fantastisch. En je doet je best en gaandeweg dan breidt het zich heel iets meer uit. Dus ik wil mijn lezers ook bedanken bij deze, want ik krijg hele prachtige mooie commentaren altijd en mooie reacties via Facebook of privé of via mijn website. Daar ben ik heel blij mee. Voorstellen. Zit je toch ergens net voor niks, thuis te zwitten, gewoon aan een tafeltje. Nou, de eerste boeken weer ik al aardig succesvol, maar dit is dus echt wat dat betreft de topperroute. Nou ja, als je ik leer als er ongeveer om en bij de 400 boeken verkopen stuwen te daar natuurlijk. Dat vroeger weer dat vol meer, maar dan kiest praten over een bestseller voor Frieske begrippen. Ja. Dus dan is dit natuurlijk helemaal super. Deze is Ben. En het is er uiteindelijk nog maar correct. Keep je dat ding? Kun je gewoon krijgen bij de boekhandel, maar het bestellen? Kun je Sorel krijgen, kun je bij de boekhandels krijgen of bestellen bij bal.com, bij Elixir natuurlijk en bij mijzelf. En ik heb een boek meegenomen, dat wil ik eigenlijk wel graag voor het jaar. Dat vinden we altijd leuk. Ik weet net wat voor actie als je voor bedenken was, maar ik denk dat vind ik wel een mooi gebaar om je een boek voor te gaan. Zou iedereen weten bij welke scootjes toe belutsen best? Dat denk ik haast wel. Ja. Is dat, nou, zullen we gewoon wel? Ja, doe maar. Anders moeten we even wat bedenken. Nou, van een uurtje erover terugkomen, denk ik. Toch? Nee, dat vind ik wel mooi. Maar welk scootje is Hilda vooral belutsen? Gewoon even mailen. NW van Noorderwien@omroepfriesland.nl. Of maak via Facebook Willem Woordpik, maar het liefst even via de mail. NW van Noorderwien@omroepfriesland.nl. Maar welk scootje is Hilda zelf real life belutsen? Ja.
Nou, best. Ik ben benieuwd. Ik ben echt benieuwd. Ja, maar er ben net alleen de scootjeliefhebbers die de programma's show of Harkje. Dus ik ben wel eens keer. En dan kun je het boek winnen. Wien van Veroring, Hilde Talsma. Intussen gewoon een Frieske bestseller. En daarmee bewijzen we weer dat het Fries qua schreeuwen prima toegankelijk wezen kan. Ja. En tot succes leiden kan. Ja, dank u wel. Ja. Kom je weer, maar nog weer zo'n mooi verhaal binnenkort? Ook weer een mooi verhaal, dan kom ik weer. Ja, maar dat was nog schreeuwen. Ik moet nou eerst schreeuwen, ja. Dat wordt nog dreig, maar dat komt wel goed, want dit is gelukkig net het eerste boek. Wien van Veroring te bestellen dus, Hilde Talsma. Leuk dat je er wist en dankjewel voor het mooie verhaal. Ja. nw@omroepfriesland.nl, mail even en maak je kans dat in je boek. Oh, maar alleen handtekening aan erin. Ja, prima, hartstikke mooi. Hilde, dankjewel. Hartstikke mooi.